Het is de schrik van iedereen die op de weg werkt. Auto's, busjes en zelfs vrachtwagens die op een haar na voertuigen rammen die er staan voor de veiligheid. Voor ons is het meest gevaarlijke moment is natuurlijk ons voertuig stilzetten. Want er zijn in de afgelopen jaren ook genoeg voorbeelden geweest waarbij het wel misging. 2 maanden geleden was er best wel een nieuwe weginspecteur. Die haalt een voorwerp weg. Daar was dus ook een rood kruis geplaatst. Die heeft wat ik heb gehoord van hem echt moeten rennen voor zijn leven. Omdat zijn beveiligingsvoertuig werd aangereden door een vrachtauto. Om dit soort gruwelijke momenten tegen te gaan is Rijkswaterstaat de zoveelste campagne gestart om het negeren van een rood kruis een halt toe te roepen. Die kan altijd echt tussendoor. Dat is nou precies het soort gevaar waar we ons druk om maken. Want een bestuurder die een voertuig van een weginspecteur op een haarna mist, heeft vaak daarvoor al minimaal 1 rood kruis over het hoofd gezien. Al denken sommige automobilisten daar heel anders over. Volgens mij is dat een camera, maar daar stond een wit kruis. Daar is een wit kruis en daar stond die rood. Een pijl, denk ik dan. Nou ja, ik wil even weten dat ik geen bekeuring krijg. Er kan een voorwerp op de rijbaan liggen. Of een andere situatie. Er wordt niet zomaar een kruis geplaatst. Het kruis staat eigenlijk niet voor niets. Om nogmaals te laten zien hoe makkelijk een rood kruis wordt genegeerd, neemt weginspecteur Arnold ons mee naar de A10, waardoor werkzaamheden meerdere rode kruisen boven de weg zijn geplaatst. Je ziet gewoon dat mensen toch nog het overige keer willen inhalen. En daardoor in de problemen komen dat ze dus toch net onder het rode kruis doorrijden. Net op tijd. Ze moeten op de rem, ze moeten uitwijken. Andere verkeer moet daarop reageren. Maar de bestuurder in de zwarte Porsche is niet de enige die hier het rode kruis negeert. Die Tesla gaat het dus niet redden. Vol door het rode kruis heen. Hè. Weer met een verhoogde snelheid ook. Dat is natuurlijk dubbelop zo gevaarlijk. Die gaat er toch waarschijnlijk onderdoor. Ja. Flinke snelheid ook. Oi. Tijdens de korte controle bij de A10 noteert Arnold uiteindelijk 3 kentekens van voertuigen die overduidelijk onder het rode kruis door zijn gereden. Zij kunnen binnenkort een bericht van justitie verwachten met daarin een boetebedrag van minimaal €260. Iedereen wil natuurlijk gewoon einde van zijn dienst naar huis kunnen zonder dat hij geraakt is of net niet geraakt is. Dat is een aanzienlijk bedrag, maar het is dan ook niet voor niets. Het doet wel wat met je, ja.